Welkom bij Omroep Friesland. Vandaag het laatste deel van 2 programma's over de cabaretière Leni Dijkstra. Centraal staat het theaterstuk Tenminste houdbaar tot, waarvan in het afgelopen seizoen meer dan 60 voorstellingen zijn geweest. Tenminste houdbaar tot. Aflevering zo'n. Het oorski. Maar eerst wat er hier baden. Doorloekst, die eerme meeske bij haar televisie waai. Kom op jongens, we gaan een joentje uit, naar het theater. En wat krijgen ze dan? Soap. Jekes, daar zit een smaakje. Nee, kom door. Is er iets? Het zou toch feest worden? Ja, hallo. Zie je niet dat Leni en ik in gesprek zijn? Ja, maar we zouden nu toch het Alfski spelen? Zul toch net met een gest wat Lianne zei, we hebben een goed peteer. Sorry! Het wie sowieso net geen glitter en glamour. Nee, Jacco de technicus, nou man, de hele dag hard werkje. Leo erbij, s'avonds het licht van. En Marcy Vieven, wie het echt, wat Leo altijd zei, een liedse circusje. Alles zelfs opzetten, alles zelfs weer opbrekken. Die zelfs een beetje redden als er komst. De THT, de THT, de THT. Nee, mag harder. Tenminste De THT, de THT, tenminste houdbaar tot. Ja, het wordt niet veel beter dan dit, deze zaal. Oké, nog één keer proberen met die Beethoven. Moet er nog even een wit tape op de vloer bij het licht, Weet iemand, lichtplek? dit is een special hier, Leni, voor de... Ja, voor de THT en voor de... En voor het rekenen. Ik ging dus zeg maar gratis maaien, hè, als Rodi. Maar ik vind het heel leuk. Just ik al die just nieuwe dingen, details. Ik ging in de skoft ik wel eens even naar de klaarkamer. Ja, daar zet ik de dames op scherp, zeg maar. Ik van, het is hartstikke mooi dat je met komen litten en geen litten. Maar soms kist ik alle controle verliezen en dan krijg ik dat de scherpe dingetjes wat aangaan of zo. Nou, ja, dan zit ik een beetje op een stoel misschien van regisseur, dat mag ik helemaal niet dwang. Maar ik kan er net litten, weet je wel. En ik geloof dat ze het net slim vinden, dat ze het wel leuk vinden. Maar ik ben inderdaad alle jongen mij. Ik scoor dan wat aan het luchtkastje. Ja, dat vind ik wel leuk. Het is wel mijn publiek, Lianne Zandstra. Doe maar, mijn publiek. Ik ken ik wel zonder die, hè. Ik ga de meeste keer in Friesland jarenlang van maken. In mijn uppie. Net dan. Ja. Oh ja, nou. Dankjewel. Het begint met 30, 25 lege veldjes papier en dan moet het stik op schreeuwen. En daar draait zelfs alles om. Dat is het belangrijkste. Dan moest je het verkeerpje. Moest mensen, culturele commissies, besturen, clubs interesseren om dat stik te nemen. Dus dan gaat er al heel snel een mailing naar alle culturele centra van Friesland gaat er door uit. Nou, dan bel ik daar heegstpersoonlijk zelfs vaak achteraan om te vragen of ze hem krijgen en dat we eventueel kans hebben om bij haar te spelen. Nou, en dan lul ik ze soms gewoon over de streep. En daarom doe ik het zelf. Daarom doe ik het vaak zelf. Het zou mooi zijn dat wij in Friesland een productiebureau hebben zoen. Als je een stik kroost en dan wist vooruit van nou, het wordt gewoon op 50 of 60 plakken, wordt het gewoon deel zetten in een bepaalde serie. Ja, dat zou natuurlijk verrekte mooi zijn. Maar dat is er net. Nou, het is er in wijze vol, alleen die werken alleen van haarzelf, want dan heb ik het door het theater. En ja, het is misschien een beetje een visionair idee, maar het zou mij net onhandig taliekje als het theater krijgt nou zijn nieuwe gebouw
En die hebben natuurlijk een heel soort dingen. Ja, mensen daarvan in dienst, voor de promotie, voor de productie. Dan nemen we alles maar op. Het verkeerpje van het stuk. Het zou mooi wezen als ze dat echt voor vrije producties dwang kunnen zoeken. Maar ja. Het is een bedroken. Bedrogen klinkt groot, maar het is wel zo. En dat is allemaal best wel zo volle dat een van de dingen is, als ik ermee ophoud, is het om die reden. Dat ik dat hele toestand eromheen daar word ik soms gestoord van. Het tempo waarin de boel omgooien was, dat kan ik gewoon zo gauw net bijfietsen. Nou, dat is dan de generatiekloof. Ja, hè? Ja. Ik ga daar thuis ook wel problemen mee. Echt weer? Maar die man. Wat lullig je. Was erop praten? Nee, praten helpt net. Praten helpt wel. Jo moet er juist over praten. Jo moet er altijd in dialoog blijven. Hij shirt me aankomen. Ik vind het maar knap ingewikkeld, mijn man en vrouw. Ach, nou ja, dat is nou correct zo spannend. Ik denk trouwens, dat het misgaan is op een 6e dag. De 6e dag? Ja, want zeg, in de Bijbel staat op de 6e dag schiep hij man en vrouw. Dus doet het leven hier alles maken hier. De zinnen, de zeeën, de bissen. Toen had er op een 6e dag had er nog man en vrouw schepen. Tegelijk. Wij binnen gewoon een veefoutje van de schepping. Wat wees nou eerlijk? Vies nou dat man en vrouw zo goed bij elkaar passen? Och ja, dat weet ik net, ja. Of ze zo goed bij elkaar passen, hè? Ik ben nog maar zo jong. Ik ga hem correct ondutsen dat ze in elkaar passen. Nou, veruit. Moet je door de boel nog maar kleren voor het feest. Oh, Leni, wacht je even. Oh, nee, wacht, dit moet ik nog even vertellen. Verleden weekend in Amsterdam. Daar trof ik een hartstikke leuke knul. En dat deed ik het maar. Mooi. Hè? Nou, En fruit, maar zullen spelen kleren voor het feest. Voetbal. Ik word er helemaal raar van. En die hier een grette? Vreselijk. Ja, meisje. Dat vaker het zitten wat in de experimentele fase, ik precies. Die kent het alleen aan het weten, maar Jim weet er vanzelfs correct wat ik bedoel. Hè? Jim kent dat wel, dat gevoel dat het net klikt. Dat het wrikt. Hè? Dat je wol voor dezelfde waaier in, maar dat dan de ene werd de hut wel en dan de andere weer. En daar ken ik soms net meer oor. Ik heb met mijn echtgenoot toch wel vaak de discussie dat zijn tempo het heel luid is min. En dat ik gewoon soms wat meer geniertje wil en meer te mooie en leuke dingen dan wel. Nou, dat vindt hij zit heel oors in het leven, dus dat is wel eens wat een verhulpunt. Dus zo ben je eigenlijk op het idee komen van het attackje. En het is gewoon Leo die die tekst gekreun had. En zo slim maken had, dat ik toen ik het voor het eerst leesde, dacht van... Goeie, het laatste couplet geeft mij zuiverbod genoeg. Want ik ben gewoon hoorder in die dingen. Ik ben voorzichtiger. Maar terug de Lianne en de regisseuze en alle mensen die ze dan leest. En dan kun je te bevestigen, ja, dat het toch wel zo mat en zo is. En maar om te dwaan is het hartstikke leuk vanzelf. Een hartstikke leuk cabaret noemen, vind ik het. En het is wel een weerheid die het mij aanspreekt. Ja, net al die verschrikkelijke dingen die man daar weesje. Maar ik denk wel eens hoe met het oors dus kunnen. Nou, dan denk ik van... de enige manier dat het oors kan, dat is dat hij... een liedsattackje krijgt. Net de zwieven zelf. Of wie het maar een grauwe liekdwaan of wie het maar een hele beetje krupsje. Blust elke joen uit zijn werk werd thuis.
En ik dacht elke keer, ach, als naar zijn pensioen komt alles goed met us. Mijn beste jaren heb ik zelf verschieten. En nou ben ik haast versleten. Of die derde lul van doe, die nooit wat koeën en nooit wat woeën, begint hem als jong fijn werd te gedragen. Er rint mij nog alle dagen in een tempo op te jaaien, dat ik net meer vol je ken. God, wat gonger mis die sekste tijd. En is aan weefout, jo net wat te min. Ik smeek jou der wat om te dwaan. Jo maat die eer me man wat jaan. Lieve God, jou hem een liedsattackje. Net de zwier van zes, maakt die gelicht. Of een slim versleten plakje. In een knippel of een heukewricht. Ik zil er net om latje, ik ben bona fide. Maar toe maak je hem een beetje invalide. Zat zijn tempo aardig zakket, hij hem net zat rok meer maakt. Steef in de stuipert, zwak in het kruis, gewoon dat het wel leuk wordt tussen huis. Scoor hem bij de jermen uit het potje, om zijn best wil God verzin een list. Of op oor, die is joen een rotje, dat er jocht uit bij de egen mist. Hij kuiert mij zijn stokje, fijn mij een roensje, of een blokje om te geren mij zijn hoentje. Of pak de urinewegen, dat wie vaak zegt al een zegen. Flinke stinnen en geen grus, gewoon dat het wel leuk wordt tussen huis. Lieve God, jou hem een brutse nekken. Voor de wissegiet, een rokerspoort. Als jou sa zien tempo brekken. Lieve God, doch ik voor jou een moord. Ik zil zien rolstoel trillen, rieden mij dat mandje. Bij hem bluwen, hem verzwaar je als een plantje. God, wat houden wij dan, uw slinger? Ik jou in mijn groene vingers. Zonder voeting droog het infuus. Gewoon dat het wel leuk wordt tussen huis. Gewoon dat het weer leuk wordt tussen huis. Het Schouwburgpubliek is sowieso ouder. Want als er die leeftijd hebt als die band nog in de huis is, dan gaan ze vaak niet voort. Nou, daarvoor is dan best met de hart op, met als een fijn of een faamfeesten, hoe ze dat joden daar maar door. Dan heeft ze de liedse band. En daarna, dan krijg je toch wat meer vrijheid. En dan kiest je voort, hoe ze het altijd meer oppast. Misschien wat meer financiële inslag. Daarom is dat publiek gewoon ook wel ouder. Maar ik denk dat het is ik net zo slim. Want die mensen die binnen niet minder of beter als jong. En dat ik van jonge mensen ben, die hebben haar eigen dingen. Die gaan naar Katrebra of weet ik wat. En daar komen gewoon die groepen en die genieten ze daarvan. En die komen dan ook wel weer letter dat ze ouder binnen misschien wel weer. Ik denk dat elk artiest toch wel een beetje het publiek het van zijn eigen leeftijd.
En dat heb ik dus ook. En nou, daar viel ik me die herkennen natuurlijk verschrikkelijk veel dingen die ik zeg. En nou, dat is hartstikke leuk. En toen heb ik tegen mezelf gezegd, Jannie, weet je wat jou doen? Jou gaan een week met op het truc. Wat goed van je. Nou, dat die pin-ups die hekker meteen uitsloopt. Net goed. Wat zei die? Ze zei, wat doe je nou? Ik zei, wat me stou met al die papieren mokkels. Er stou een vrouw van vlees en bloed op een wagenist. Oh ja. Oh, perfect, Jannie. Oh, perfect. Oh, wij nemen er nog één. Dat zei ik ook tegen Foppe op dat grote parkeerterrein daar in Milaan. Ik zei, Foppe, zullen we nog een kindje nemen? Ik wist net hoe wij het maken. Dat Jannie zo'n... ja, wat ik het zeggen? Zo'n succes worden zo. Of dat Jannie zo'n leuk vinden zo. Maar ik denk dat het die herkenbaar is. Van Jannie, die knalt het er wel even uit. Die zaait wat een oor denkt. En ik heb ook wel eens verschillende publieken. Bijvoorbeeld het première publiek. Nou, dat had maar Jannie volle minder als een oorpubliek is. Maar die vinden gelijk het attackje. Ik weet wel, maar de première kreeg ik nou elke couplet niet op een doekje. Ik dacht, wat krijg je nou? Maar Jannie, dat hele verhaal begint met die Jedi en Jannie, die kan haar Jedi net in 1 dag vieren. Nee, maar 3 dagen vieren. Nou ja, nou ja, dat werk van heel soort mensen. Ik ga zelfs wel eens Jedi West-Windleeuw en ik de hele dag met z'n tweeën. Maar sommige mensen die horen daar dus dagen feest van. Zijn familie, mijn familie en de band. Nou, dat ik eens opslaan. Ik denk, dat wil ik nog eens wat met dwan. Dus dat zit dan in Jannie. En Jannie is, ja... Maar dat slaat dan vooral bij een heel hoop publiek. Ja, dus er zit best wat in van... Maar ja, ik denk, ja... Zij is het lebenek. De ene vindt dit erin, de andere vindt dat erin. En ja, als er maar genoeg van mezelf in zit. En dan blijkt dus dat ik Jannie wel eens verrekte graag spelen maar. Dus denk ik, Leni, Jannie is die alter ego. Dat ik wel kritiek die ik krijg. Weer een volksvrouw. Ja, dat komt, ik heb ook altijd zo'n bewondering voor die vrouw. Want die weten maar hun hele rake opmerkingen, weten ze de kern van dingen te uitzien op een eenvoudige wijze. Een soort, ja, ik ben ervan het zorgen dat we meer skippelijke gevoelens, zoals zei ze, meer skippelijke als begelijks leefde en jaloezie en heel van die dingen, dat we daar ook christelijk op mijn koliekje. Dat we helemaal net zo verschillend zijn. Hoe dus leven er in zit. Die basale dingen. Ik ben er van het zorgen, die hebben we al gelijk. Jezus meid! Babette, hou op! Jou hebben een tietbom in de buik. Ja, maak het nog maar erger, ja. Tietbom. Jannie? Wat moet ik doen? Jannie, wacht even. Er komt geen broertje of zusje voor Desiree. Gefeliciteerd. Het was Losalaan. Al was je nog zo klein. Of er zelfs niet. Of er zelfs niet. Mijn Losalaan. Mijn Losalaan. Voor mij was het, maar dat is ook sowieso al mijn aanpak een beetje als ik in een nieuwe productie tegenkom. Ik ga heel erg kijken, oké, wie zijn die mensen? Waarom zeggen ze dat? Ik wil dat de toonhoogtes helemaal goed zijn. Dus ik ben vrij perfectionistisch. En dat was misschien voor Leni soms wel eens moeilijk. Dat ik daar heel erg de tijd voor wilde hebben ook. Ook om dat met Janneke goed uit te zoeken van... Nee, ik heb tijd nodig. Laat mij maar een beetje zoeken en gaan en dan kom ik wel. Terwijl Leni misschien zoiets had van... kom op, doe het nou maar gewoon. Het is over goed en hup, ging de zeur. En dat kon ik doen net. Ik hier echt
een beetje de tijd daarvoor nodig. En dat botste soms wel, dat wrikte wel eens een beetje. Dacht ik, ja, Leni, kom op, laat mij even, weet je wel. Nee, zij had bij het repetitieproces bij alles afvreeg je van... waarom dacht ik dit? Waarom zei ik dit? Waarom had ik zus? Waarom had ik zo? Dat ik wel eens dacht van... oh, maar doch het nou maar. Dat is het verschil. U is vroeger net zeuren... doch het nou maar. Zo zou het niet aan. En Christophe, ik weet wel een keer bij de repetitiespiet van de zeeregisseur... toen pakten ze me zo aan en ik viel me zo aan. Toen ben ik de hele roenwaai van Ljouwten rond. Ben ik 2 uur voortgegaan. We repeteerden hebben de Friesland al bij Boekenmassa. Ik voort. Nou, ik weet wel heel raar. Ze waren vroeger net... het stiet er, de tekst stiet er, doch het nou maar. En Lianne vregen bij alles wat we deden van... ja, waarom zeg ik dit eigenlijk? Wat is dat? En ja, geen kwam ik wel achter dat het wie omdat ze het Fries net zo goed wist. Maar toch, jezelf bewust maakt je van... waar ben ik me aan de gang en waar begin ik en waar gaat het heen... En die bogen vasthouden, ja, dat had zij zelfs volle meer in haar als ik. Ik vind dat al jaar tijdens het repetitieproces. En zelfs, ik zei, tijdens het spelen wel uit. Babette, jou bent het beste wat mij de laatste jaren overkomen is. Met jou kan ik praten. Als met een echte vriendin. En nou moet ik dus komen. Maar het leuke bericht dat de hele afdeling opdoekt wordt. En dat Jannie zelfs kan inpakken en wegwezen. Dat kind dus net. Maar waarom net? Dat is toch vies de gemeen? Dat kind dus net? Ben je mas net oeros een probleem van mij? Maar ik kan het gewoon, het speelje zo vals. En het verhaal kan nog zo oors eindigen. Nee, dat kan net. Zo is het script. En zo wordt het knipt. Uiteindelijk rent alles in mijn kroer. Jannie rent gewoon in Leni hoor. En dan weet ik eigenlijk zelfs net meer waar ik ben. Dan ben ik dan Jannie of ben ik Leni? Er zit een heel duidelijk punt in. En als ik het speel, dan weet ik echt dat ik het eigenlijk niet meer weet. Deze hele afdeling gaat weg. Jij hoeft niemand meer in te werken. De hele afdeling weg? Jannie, ik werk voor Thomson Haggeford en McBoyd. Dat is een organisatiebureau. En ik heb hier op alle afdelingen gewerkt om de zaken eens even goed door te lichten. En dat is mijn werk. En het kan allemaal veel efficiënter hier. Ik werk hier al vanaf mijn 15. Mijn hele leven leidt hier. God, Babette, wat vind ik dit gemeen. Jou hebben mij er gewoon in luist. Met jouw mooie verhaal. Jou ben ik gewoon een Judas. Toch zo nou, dit is geen afspraak. Nee, zeg het wel. Zeg het wel, dit is geen afspraak. En geef me die zak. Zak hier jou net maar meestal op. Nee, correct. Als scène vind ik dat heel spannend. En ik weet net hoe dat komt. Dat is altijd dat steekje met Tedman. Dat ik zei van Leni, het schattige dochterke van Tedman, was een beetje volwassen. Dat had Leo's kreun. En dat vind ik altijd zo spannend om te doen. En dat is ook wel een beetje omdat Leni die pakt me in de voorstelling een paar keer. Meer dan dat ik dat bij haar doch. Zou ze, ja, Kleinkunstacademie. Wel mijn knipeeg natuurlijk. En dan het eind, dan mag ik even zeggen van... ik vind zo, en hup. En dat vind ik lekker om te doen. Ja. Aha. Dus do hellest mij uit Amsterdam... om hier in Friesland voor dien publiek... ja, Leni Dijkstra, dien publiek tot kring te spelen. Want de soer is een keer een stukje vernis afspatten kunnen... van die osa sympathieke Leni Dijkstra, hè? Och, dat schattige dochterke van Tedman de Vries. Ach, mees, werd eens een keer volwoeksen. Het belangrijkste voor mij... dat had ook wel een beetje met mijn eigen leven te maken... dat ik vind dat je van het leven iets maatje moet. Je mag er zelfs een feestje van maken. En dat is eigenlijk wel een beetje de moraal. We hadden net eigenlijk echt een moraal in de steek. Maar aan het eind van... wat voor mens je ook bent, wat je ook doet in het leven... hoe moeilijk je het ook hebt... en voor de een is het makkelijker dan voor de ander...
En ik vind ook, dat heb ik ook wel eens, dat roep ik vaak van, ik vind het een moeilijke en een trieste wereld. Maar daar moet je iets van maken. Dus je eigen feestje, en dat is natuurlijk maar het laatste liedje. Zongen wij daarover. En dat komt dichtbij, hè. Dat is echt, ja. Dit feest moest bedouchen en bevjachtje en het altijd onwijzige skaat. Maar de gloed van de hoop en beljachtje. Wat vaart als dit wist, liet dit paard even goed hoe de horizon. Wat vaart als dit wist, liet dit paard even goed hoe de horizon. Hier hebben wij geen vaas genomen voor de hond. Nee, maar ik denk wat heel super. Schitterend, hartstikke leuk. Oh, jongen. Zweten? Ik ben natuurlijk in een liedstaalgebied, dus het zal altijd meer inspanningsvregen van de oerhiet om het in stand te houden. Dat is gewoon een Liedse publiek. We zullen nooit Joop van den Ende op zijn Fries. Dat kan natuurlijk niet. We kunnen net een circustheater totaal verbouwen en er, ja wat net kan, maar ik zou dat net gebeuren, laat ik het zo zeggen. Zodat Cambuur ik geen AC Milan worden kan. Ja, dat soort verhoudingen. Dus daar mag je zelf wel wat in. Maar dat kan echt wel hele enorme voordelen hebben. Omdat er minder geld is, er vaak meer creativiteit in dingen terug worden. Dus het kan echt een hele goede uitdaging wezen om juist in die beheining iets heel moois te maken. Als je dus geen subsidie van de provincie krijgt, dan krijg je wel een probleem. Want een best aan het repeteren en alles, het hele circus draait al. Dat is dus gewoon spannend, dat is riskant. Dan moest je de voorstellingen per jaar, met die uitkeersom voor die voorstelling met gewoon omheen. Dat zou kunnen, waren het niet dat als je die omheen gooiste, dat ze die dan niet meer uitkeerpje kunnen. Want dan is het te duur en dan is die cirkel eigenlijk weer rond. En dat is het probleem waarom het haast net kan. Zonder dus, ik denk dat ze dat wel hoortje maken. Ook in de toekomst, dat die Friese kleinkunst echt de kans krijgt om te ontwikkelen, om verder te gaan, om te groeien. Wat is het hoor, Dick? Nou, dit al maar. Ik heb niet zoveel zin meer om te reden.